Hi, ik ben Tom Lassing, beursbox.nl. We gaan het dit keer hebben over AI. Wat doet artificial intelligence voor ons en wat denken wij erover naar de toekomst? Ik ben Tom Lassing, beursbox.nl, al 25 jaar actief met Beursbox. Vanaf 1987 ben ik belegger, vanaf 1993 schrijf ik nieuwsbrieven over beleggen. En Beursbox is uiteindelijk in 2001 opgericht, maar daarvoor had ik ook al dagelijkse nieuwsbrieven die ik schreef. Sinds 4 jaar ook een videokanaal. Dat loopt hartstikke leuk, iedere dag een video. En ja, een van de leukste dingen die ik daarin vind in die videokanaal dingen is de gesprekken met verschillende mensen. En we hebben nu een serie met Harm en ik vind het gewoon ongelooflijk leuk om te doen. Zo leuk dat ik de afspraak vergeten was, maar ja, dat kan de beste overkomen en mij dus ook. Harm, welkom. Wil jij je even voorstellen? Jazeker. Dag Tom, mijn naam is Harm van Wijk van beleggen.com en ik werk samen met mijn team om mensen te helpen om geld te verdienen op de beurs. Dat doen we met aandelen, dat doen we met opties en ja, dat doen we in ieder geval met een heel mooi team. We hebben software, we hebben training, ik heb verschillende boeken geschreven en ja, we werken wat dat betreft volgens mij al bijna 25 jaar samen, Tom. Ja, dat is echt al heel erg lang. Ik dacht 2000 of 2001 dat we voor het eerst elkaar tegenkwamen bij een optiecursus. En ja, Ja, dat ontzettend leuk om dan... die gaf jij en ik was daar als gast aanwezig omdat ik die ging promoten. En ja, nog steeds leuk dat we nog steeds samenwerken. Dus dat is ja. inderdaad wel heel fijn. Nou, Tegenwoordig hebben we artificial intelligence. En ik maak daar gebruik van. Dagelijks wil ik wel zeggen. ChatGPT ben ik helemaal weg van. En in een lokaal website gebeuren wat ik heb, kleinbest.nl hier in Best, hebben wij zelfs een hulpje, een online hulp om te schrijven. Dus als je dan je artikel schrijft, dan kan die jou helpen. En dat kan op twee manieren. Hij kan nakijken, maar hij kan je ook het hele verhaal voor jou schrijven. Dat is om mensen hier lokaal te ondersteunen. Van nou, schrijf nou eens een keertje. En ik ben daar webmaster van het kanaal. Maar ik gebruik het nu zelf ook. Ook om fouten eruit te halen uit mijn teksten. Want ik typ nogal snel. Ik typ sneller dan dat ik denk ik nog wel eens. Maar ook puur van, hey, kan het leuker? Kan het anders? Hè? Ik heb een bepaalde stijl van schrijven, maar kan misschien ook wel eens een keer anders. Dus ik probeer er ook van te leren. Harm, hoe zit jij daarin met AI? Gebruik je het al? Ja, ik gebruik het nog net niet voor de afwas, maar verder ongeveer overal voor. Ik vind het gewoon fantastisch. En ik val iedere dag nog weer van mijn stoel en denk van, ja, heeft ChatGPT hier ook alweer een mening over? En je ziet ook alweer nieuwe initiatieven. Je ziet dat Google er druk mee bezig is, overigens wat minder succesvol. Je ziet ook een initiatief zoals Claude, die het dan weer beter doet dan AI. Dus ik denk dat we er nog lang niet zijn. Het neemt, denk ik, ontzettend veel werk uit handen op heel veel gebieden. Ik plan er bijvoorbeeld mijn vakanties met de kinderen mee. Ik ben nu eventjes, tijdelijk eventjes in Nederland. Ik dacht, nou, het is zomer, dan durf ik het wel aan om dat klimaat hier te trotseren. Nou, ik heb al eventjes een paar maanden moeten wachten, maar de zon schijnt eindelijk. Dus ik zit nu lekker buiten in het zonnetje in Nederland. Dus dat is ook wel lekker. Maar ik heb bijvoorbeeld mijn reis gepland met ChatGPT. Ik heb gewoon aangegeven, ik wil per dag 2 à 3 uur rijden. Mijn kinderen houden van zwemmen en meren en noem maar op en surfen en zo. Dus plan voor mij een route van hier naar Rome en terug via Spanje. En ja, ongelooflijk waar ChatGPT dan gewoon mee komt. Maar zeker ook als ik kijk als belegger is AI natuurlijk gewoon zeer interessant om heel veel research voor je te doen. Gaat niet altijd goed, dus je moet toch wel heel goed blijven opletten. Maar het helpt je. Het is een tool die je, denk ik, ontzettend veel helpt. Het is een logische stap hè, van typemachine naar computer. En van computer, die we allemaal aan elkaar gingen verbinden, naar het internet. En het internet, wat nu helemaal ja, alle data van het internet verbruikt is om daar language models, taalmodellen voor te ontwikkelen. En ja, ik moet je zeggen, toen ik studeerde in Utrecht, toen was er ook een huisgenoot van mij. En die studeerde toen Artificial Intelligence. Ik dacht van ja, wat moet je daar nu mee? Maar blijkbaar is hij lekker bezig geweest, heeft het lekker doorontwikkeld. En ja, kunnen we tegenwoordig gewoon beschikken over ChatGPT, die ja, ons op allerlei verschillende manieren gewoon helpt. Ik kan er een businessplan mee schrijven voor mijn finca in Mexico. Ik kan, nou ja, je kan het gek niet bedenken, Tom, of ik doe het. En ik investeer er natuurlijk gewoon vanzelfsprekend ook in bedrijven die zich daarmee bezighouden.
Nou ja, leuk dat je het zegt met die vakantie. Ik heb voor de aankomende zomervakantie eens een keer iets nieuws gedaan. En ik heb gewoon een stip op de kaart gezet. Daar gaan we heen. Weet niks van die regio. En hebben we ChatGPT gevraagd, wat zijn daar voor dingen te doen? En nou, we hebben nu zoveel dingen dat we denken van ja, daar is die vakantie te kort voor om we allemaal te gaan bezoeken. Maar het is zo makkelijk. Dan hoef je geen, je kan erheen rijden en dan op de Bonnefoy kijken van, kan ik het vinden? Dat heb ik ooit gedaan in Engeland. En ben ik in Avebury terechtgekomen, niet wetende dat een paar kilometer verderop Stonehenge was. Ik heb Stonehenge nooit gevonden, hè, want we waren op de Bonnefoy en dat was in 1990. En geen bordje van Stonehenge gezien. En dat vind ik nog steeds zo jammer. Nou, nu zou je dat soort dingen niet meer missen. Dus dat is alleen maar allemaal beter. Maar er zijn natuurlijk heel mooie dingen met AI te doen. Helaas zien we ook dat er minder leuke dingen mee gebeuren. Hè. Overheden waarschuwen ons voor, ja, maar wees er alert op, fake news en dat soort zaken. Maar het zijn dezelfde overheden die AI inzetten om, als ze ruzie hebben met een ander land, om dus dat andere land te benadelen. Dus die overheid heeft altijd boter op zijn hoofd. Van ja, waarschuwen, maar ondertussen zijn wij wel degene die het financieren, dat slechte gedeelte. Dat stoort mij ongelooflijk. En ik vind het zo jammer, want het is een prachtige technologie die we nu hebben. En die we dan toch weer gebruiken om slecht te doen. Dat vind ik echt jammer, want we kunnen zo ontzettend veel met AI. En wij gebruiken nu, hè, en dat vind ik het mooie van AI, dat we het echt met ChatGPT echt kunnen gebruiken. Dat is iets wat vaak niet zo is. Hebben ze iets ontwikkeld, hè, zoals de crypto, waar je zegt, ja, maar wat gaan we doen? Nou, bij ChatGPT, die AI-toepassing, die is gewoon echt te gebruiken, dagelijks. We doen het vaak nog niet. Heel veel mensen hebben zoiets van heel moeilijk mee. Ik heb laatst een presentatie gegeven voor mensen die dan stukjes moeten schrijven. Nou, en ja, we hebben een AI-generator, die kan jou helpen. Dat ga ik niet gebruiken. Totdat ik liet zien hoe dat werkt. Wow, dat is mooi, dat is makkelijk. Ja, de angst voor AI, die moet weg. Dat is gewoon zonde. Nou, dan vervolgens, we zijn beleggers, dus wij willen erin beleggen. Nou ja, en dat doe ik nu ook. Er is een enorme trend in AI-aandelen. En dan kan je zeggen, ja, moet je daar nu nog in instappen? Het antwoord is ja, die trend is er nog. De trend is your friend, until it bends. Maar op dit moment is het nog een trend. En dan moet je er dus in. En het is gewoon Ja, zonde om dat niet te doen. Nvidia is kort geleden is gesplitst. 10 aandelen voor één. Nou is het bijna altijd zo bij een splitsing, 10 voor één. Dan gaat de koers verder omhoog. Die wil namelijk terug naar die vorige koers. Nou, bij 10 voor één. Nou ja, hey, maar je zag een enorme vraag naar Nvidia-aandelen. Want die aandelen die waren hartstikke duur. En nu zijn ze goedkoop. Dus hebben heel veel mensen gezegd, oh, nou kan ik er wel een paar kopen. Heel veel kleine beleggers hebben dus een paar aandelen Nvidia gekocht, omdat ze dat voorheen niet konden betalen. Nou, de vraag naar die aandelen was gigantisch. En op dit moment, nu we dit opnemen, is Nvidia het duurste bedrijf van de wereld wat beursgenoteerd is. Is gewoon Apple en Microsoft. Huppakee, voorbij. Ja, ongelooflijk. En Nvidia was 10 jaar geleden een videokaartmakertje. Ja, ze hadden wel een naam in de videokaarten, maar voor de rest helemaal niks. Nu is het duurste bedrijf in de wereld, althans het meest waard. 3,3 biljoen. Ja, onwerkelijk. Waar is Intel? Waar is AMD? Dat waren de grote bedrijven 10 jaar geleden. En wie kon er om in Intel heen? Nou ja, Nvidia. Dus ja, pak die trend is mijn punt. En wees er niet bang voor, ga ervoor. Dat is iets wat nu ongelooflijk belangrijk is. ja, ja. Nee, superbelangrijk. Ik ben ook echt een groot voorstander van trendvolgend beleggen. Niet tegen de trend in, niet tegen de wind in gaan fietsen. Dat kost je een hoop energie. Go with the flow. Ga gewoon zorgen dat je met die trend meegaat. Want een van de belangrijkste dingen, denk ik gewoon, is gebruik maken van the wisdom of the crowd. Dat leg ik ook tijdens mijn training altijd uit. De grote professionele beleggers, die vertellen je van tevoren niet wat ze gaan doen. Maar omdat ze zo groot zijn, hè, Warren Buffett, maar ook de ABN AMRO's, de Goldman Sachs, de JP Morgan's, de Morgan Stanley's. Dat soort grote bedrijven, daar zitten over het algemeen grote teams van professionals.
En op het moment dat zij instappen, kunnen ze dat niet doen zonder dat opgemerkt wordt. Dus op het moment dat zij massaal instappen in Nvidia, gaat de koers omhoog. Op het moment dat zij massaal uitstappen uit Nvidia, gaat die koers naar beneden. Want de meeste mensen die proberen natuurlijk op te nemen tegen dat team van die professionals. Hè? Want op de beurs is het heel simpel, Tom. Wat de ene verdient, dat verliest die andere. Dus op het moment dat jij dus als een particuliere belegger, je hebt geen strategie, je hebt geen plan, je hebt geen ervaring. En jij komt in je eentje. En ik weet niet, FC Best, of hoe heet jou, de voetbalclub in Best? Als jij in je Ja. eentje. Niet echt best. Niet FC Best. Dus niet altijd best. Nee, maar als jij tegen een team van professionals, of sowieso in ieder geval een team van mensen die gaat samenwerken, en jij moet het in je eentje opnemen, sta je natuurlijk al met 11-0 achter. En daarom is het denk ik goed om gebruik te maken van die wisdom of the crowd. Want als je gaat vragen, wat is Google nu waard? Dan weet niemand dat. Maar er zijn een paar mensen die vinden het te goedkoop en die kopen het. En er zijn mensen die vinden het te duur en die verkopen het. En uiteindelijk krijg je op dat moment dan een werkelijke waarde. En dat is feitelijk gewoon als je daar door de tijd heen dat ontwikkelt. Want morgen wordt er weer gevraagd, vind je Google te duur of te goedkoop? En dat heeft tot gevolg dat mensen weer gaan kopen of gaan verkopen. Dat gaat de hele dag door. En door zoveel transacties te genereren, krijgen we op een gegeven moment een bepaalde trend die we aan elkaar kunnen verbinden. En dan zie je dat bijvoorbeeld Google ja, altijd in een stijgende trend zit. Een Telegraaf, wat ook een uitgever is, zit continu in een dalende trend. We zien dat Apple voortdurend in een stijgende trend zit. Apple doet iets goed. Het doet het beter dan bijvoorbeeld Nokia. Ik weet niet of jij, Tom, of je nog kan herinneren, Nokia, zo'n Nokia-telefoon, zo'n flipphone, dat je die op die manier had. Dus er zijn bedrijven die het goed doen. En de grote professionele beleggers investeren dus in dat soort bedrijven. Nou, onder andere dus ook in die AI-aandelen. Nvidia is daar inderdaad een heel mooi voorbeeld van. Ik geloof dat wij al op 600% rendement zitten met Nvidia. We krijgen overigens geen hoogtevrees. Dat heeft ook alles te maken met de software die daarvoor gebruikt wordt. Die software die signaleert eigenlijk de trend. En op basis van een korte, middellange en lange termijn geeft hij dus een aantal koopsignalen, maar ook een aantal verkoopsignalen. Want het is niet een kwestie dat je er ja, de hele leven in moet blijven zitten. Dus op een gegeven moment moet je, wat jij zegt, the trend is your friend, until the band at the end. Dus als de knik op een gegeven moment komt, ja, dan moet je er gewoon weer uit. En dat is lastig op het moment dat jij puur op je emotie gaat handelen, is dat lastig. Als je op je ratio gaat handelen, als je op basis van een algoritme, dat is ook een beetje met AI, gaat handelen, wordt het een stuk makkelijker om je te houden aan je systeem. Om gewoon te zeggen, ik ga op basis van mijn ratio, ik ga instappen, daar ga ik weer uitstappen. En dan kun je op die manier ook een heel mooi palet maken met AI-aandelen. En gaan kijken van welke aandelen zitten nu in een mooie stijgende trend. Waarvan zeggen de grote professionals, waarin zegt de wisdom of the crowd. Ik weet niet of je die anekdote kent ook, Tom. Er was op een gegeven moment ook gewoon een markt in Engeland. En daar was een statisticus, want op het moment dat jij het juiste gewicht kon raden van een koe, dan won jij die koe. Nou, misschien hebben ze het een best ook al eens een keer gedaan. En op het moment dat jij dus heel veel schattingen hebt, er was een statisticus en die zei van, ik vind het wel eens interessant om eens te kijken. Die heeft al die briefjes, al die schattingen verzameld aan het einde van die markt en heeft daar een berekening op losgelaten en heeft gezegd, nee, het gemiddelde van alle schattingen komt redelijk overeen met het daadwerkelijke. Want er was er eentje die zei, die koe weegt 50 kilo. En er was er eentje die zei van, hij weegt 5000 kilo. En de waarheid, ja, die lag blijkbaar gewoon ergens in het midden. En hoe meer schattingen je hebt, hoe meer je uiteindelijk gewoon bij die werkelijke waarde gewoon uitkomt. Nou, daar kun je gebruik van maken met trendvolgend beleggen. En ervoor zorgen als je software hebt die objectief koop- en verkoopsignalen geeft, dat je daar dus gebruik van kunt maken, Tom. Ik heb daar een leuk verhaal over, want er is op televisie van programma's waarbij je dan aan een expert mocht vragen, wat is het antwoord? En de expert werd bijna altijd verslagen door de grote groep die het antwoord ook mocht geven. Want die grote groep, daar werd dan inderdaad geniveleerd. En die kwam dan bijna altijd dichter bij de waarheid dan de expert, want de expert kan er ook gewoon naast zitten. Zoals wij ook, hè, was een gouden tientje waard. Ja, we hebben alle twee een keer gekeken naar wat een gouden tientje waard is. Maar dan is een gouden tientje, zie je zomaar een gouden tientje. Heb je een gouden tientje wat een extra slag is geweest, hè? Dus super mooi. Of is het een gouden tientje wat een omloop is geweest? Ja, waar heb je het dan precies over? En ja, de grote groep die zegt wel, ja, sowieso. En de grote groep wint het bijna altijd van de expert. Nou, dat is dus ook het feit.
Als je al geen expert bent, dan verlies je het helemaal van de grote groep en van de experts. Dus zorg ervoor dat je in die grote groep komt. En ik heb begrepen dat jouw software dus die zaak meeneemt. En ik heb ook begrepen, dat hebben we de vorige keer ook al gezegd, dat die aanbeveling of de aanbod van een gratis maand nog steeds geldt. Daar mag je Ja, iets over vertellen. ja, ja, het is wij zijn zo overtuigd van het feit dat deze software werkt, dat we gewoon zeggen, probeer het gewoon zelf uit. Want ik kan er heel enthousiast verhalen over vertellen, jij kan er enthousiast over verhalen over vertellen, maar ik weet één ding zeker, Tom, als de kijkers van deze podcast, en het is een tijdelijk aanbod overigens, wat we gewoon doen, dus je kan nu, hebben we speciaal, we hebben recent 20 mensen aangenomen in ons team, om mensen te helpen om te onboarden, om de software te activeren, om een watchlist in te stellen, om je door het hele proces heen, zodat je niet zelf dat hoeft allemaal uit te vogelen. Wij geven de software gratis. Wij geven de één-op-één coaching gratis, die onboarding. We geven groepcoaching, training, alles wat je nodig hebt. Telegram, zodat je op die manier kunt zien welke signalen wij innemen. Wij zijn er 100% van overtuigd. Ik steek mijn handen ervoor in het vuur voor de software. Die software werkt en kan jou enorm helpen. Maar geloof mij niet. Ga het gewoon zelf proberen. En de kijkers van deze podcast hebben dus de mogelijkheid om dus gratis, volledig gratis, de training, de software, Telegram, alles gewoon uit te gaan proberen om ervoor te zorgen dat ze weten of het bij hen past. Past het bij je? Top, hartstikke goed. Kun je ermee aan de slag gaan. Past het niet bij je? Even goede vrienden. En dan is er vast wel iemand die je dan kan helpen. Maar ik ben ervan overtuigd dat dit gewoon voor heel veel mensen zeer waardevol is. We hebben inmiddels 122.000 mensen ook op ons forum. Dus er gaan steeds meer mensen gebruik maken van deze tool om uiteindelijk gewoon succesvol te zijn. Ik zou zeggen, hieronder onder deze video plaatsen we een link naar het aanbod wat Tom en ik samen hebben gemaakt voor je. Dus dan kun jij daar gewoon gratis gebruik van maken. Probeer het uit en zie voor jezelf of het ook bij je past. Ja, nou, hartstikke bedankt. Ja, dank voor wederom een leuk gesprek over in dit geval AI. En we zijn er volgende week weer. En iedereen bedankt voor het kijken. En Harm, tot volgende week. Dankjewel, Tom. Houdoe. Of je doet om de 3 dagen of zo. Ja, Maar dat we zoiets. gewoon, dat Ja, we de frequentie. Want ik denk dat we volgende week wel weer 4 onderwerpen gaan. Want ik denk niet ja, dat we ja. heel snel stil gaan vallen, Tom. Nee, nee, we moeten alleen eventjes kijken van voren wel eventjes weten. Maar we zouden ook individuele bedrijven kunnen pakken en dingetjes. Ja, Dus er zijn zat onderwerpen, dus dat komt er wel uit. Ik ga lekker aan ja. het werk. Lekker man. Ja, Nou, ik ga ik zal lekker in de zon zitten? even zo sluiten. Oh ja, dan even kijken, nog niet de vergadering sluiten. Even kijken, waar staat hij? Meer opname stoppen.